tegen CWO. Vond jij het ten terechte nederlaag? Nou ja, moeilijk te zeggen. Ja, kijk, hun spelen de lange bal vanaf minuut 1. En een gelukkig goal krijgen ze in de eerste helft. Stellen we goed. Ik denk dat we een half uur in de tweede helft gewoon beter zijn. En eigenlijk moeten uitbouwen. Kijk, ja. Twee hele grote kansen. En dan ga je anders de tweede helft in. In de tweede helft gebeurt precies hetzelfde als de eerste helft. Ze dus krijgen weer een kans. Maar we staan slecht aan te verdedigen en schieten hem binnen. En daarna zijn we het helemaal kwijt. Want jullie speelden verzorgd voetbal? Eerste helft zeker, ja. In de tweede helft op een gegeven moment na die 2-1 zijn we het weer kwijt. En dat is gewoon zonde, want wij kunnen heel goed voetballen. Alleen vandaag komen we er niet goed mee om, helaas. Was het ook een beetje de spanning, een topwedstrijd tegen nummer 2, of valt dat wel mee? Nee, dat valt wel mee. Kijk, als je ziet de eerste helft, in het begin al moeilijk. En na die goal, dan weten we wat we moeten doen. Dan gaan we voetballen en dan creëren we onze kansen. Alleen vandaag hebben we het geluk niet dat we genoeg maken. Jullie blijven natuurlijk bovenaan staan. Ja. Wat dat betreft is de kampioensaspiratie niet minder geworden. Nee, zeker niet. Als CW ook gezien. Ja, kijk, ze doen allemaal de lange bal spelen en wij proberen te voetballen. Dus ik denk dat we nog steeds terecht bovenaan staan. Was het een verschil, het afmaken bij jullie dan in dit geval? Ja, een beetje geluk. Kijk, hun krijgen de eerste de beste bal die weer voor de goal gaat, die vliegt erin. En dat is eerst wel precies hetzelfde. En daarbuiten, daarna zijn we het gewoon kwijt. Dan hadden we het af kunnen maken en we maken het niet af en dan blijven wij in de wedstrijd. Helaas valt hij niet. Eerste nederlaag, een bittere pil, maar gewoon lekker doorgaan. Ja, tuurlijk. We zijn een team en we gaan met elkaar deze week weer hard werken voor volgende week TOG. Want je hebt dan CWO tegen Strijen, dus laten we het dan nu maar even uitvechten. Oké, dankjewel.